Hallo beste vrienden, dat God jullie allen zegene en dat deze maandag, het begin van deze week, een zegen mag zijn. En ook deze gehele week, zodat u dit kan doorgeven aan andere mensen. Wat het betekent om gezegend te zijn, om de zegen zelf te zijn. Want dat is de wil van God voor een ieder van ons. Het maakt niet uit. Niets van deze wereld doet ertoe. Wat belangrijk is dat u dit vervoermiddel kan zijn van de zegen zelf voor andere mensen. Want dat is wat God wilt. Maar zodat u de zegen zelf zou kunnen zijn, dan bestaat er geen twijfel over dat dat alleen mogelijk is door de geest van de Heer Jezus Christus te hebben. De geest van God, de vertrooster. De geest van diegene die de Heer Jezus heeft opgewekt. En wanneer Hij over u zal neerdalen en in u zal wonen, dan is het afgelopen voor de frustraties, dat armoedige leven, dat gefrustreerde leven. En misschien bent u zelfs een persoon die goed is. U doet niemand kwaad. U leeft door het geloof, u gaat naar de kerk enzovoort. Maar misschien doet u dit alles op de automatische piloot. Want diep van binnen bent u ontevreden over uzelf. Maar u komt uw verplichtingen na. Het is zoals die tekst daar in Spreuken, waar de prostituee zegt: ik ben mijn geloftes met God nagekomen. Nu zal ik mijn bed gereed maken, een nieuw beddenlaken zetten. En ik zal doorgaan met mijn miserige leven om mijn dagelijkse brood te verdienen met mijn lichaam. Maar vele mensen in werkelijkheid hebben zo geleefd. Ze komen hun religieuze verplichtingen na, maar ze doen dit om het te doen. Ze leven het geloof niet. Ze leven de religiositeit. En dit is een heel groot probleem van de mensheid. Ze leven volgens hun religie. Ze zijn religieus, maar diep van binnen zijn het mensen die totaal ontevreden zijn. En is dit het leven dat de Heer Jezus voor ons heeft gebracht? Een leven van schijn. Een leven waarin u doet alsof. Een leven zonder smaak, zonder zout, zonder zoetigheid, met gebrek. Misschien leeft u om te leven. U heeft geleefd tot vandaag de dag om te leven. U leeft. U bent door aan het gaan om uw religieuze verplichtingen na te komen. Dat was ook de situatie van Nicodemus. Waarom ging Nicodemus de Heer Jezus opzoeken in de avond? Waarom? Zeker weten dat Nicodemus, ondanks dat hij extreem religieus was, extreem een persoon die zijn religieuze verplichtingen nakwam. Hij was een meester van de wet. Hij was een leider, een bisschop of een aartsbisschop. Maar goed, beste vriend, beste vriendin. Hij ging de Heer Jezus opzoeken in de avond, omdat hij niet tevreden was. Waar of niet? Want u zult alleen naar een bepaalde plaats gaan. Want waarschijnlijk bent u niet tevreden met uzelf. En misschien bent u nu naar ons aan het kijken. Daarom. Want u bent aan het zoeken. U bent zelfs een oprecht persoon. Maar
U heeft zich nog niet gevonden. Of beter gezegd, u heeft nog niet de Heilige Geest gevonden en ontvangen. En omdat u de Heilige Geest nog niet in uw binnenste heeft, leeft u met de dag. Dat is de waarheid. U bent moe en vermoeid in het geloof. Weet u, u zegt het tegen niemand, hè? U zegt dit tegen niemand. Maar daar diep van binnen weet u dit. Waarom dit? Want u bent zoals een robot geweest. Een christelijke robot, als we het zo kunnen noemen. Van buiten bent u een christen. Maar van binnen heeft u niets. U bent leeg. En juist omdat het u ontbreekt aan de Heilige Geest. Het antwoord is, u heeft nog niet gedronken van het water dat de Heer Jezus u aanbiedt. En waarom heeft u er nog niet van gedronken? Ah, bisschop, ik wil de Heilige Geest, ik wil hem. Dat u hem wilt is één ding. Echter, dat u vaststelt dat u hem zult ontvangen is iets anders. Want iedereen wilt. Wie wilt niet gezegend worden? Wie wilt niet de zegen zijn? En ieder. Maar niet allen zijn bereid om de zondes op te geven. Niet allen zijn bereid om het verkeerde leven op te geven. Niet allen zijn bereid om de ongerechtigheden, de corrupties, de leugens, diefstal, het bedrog op te geven. Niet allen. Niet allen. Ah, maar iedereen doet het. Iedereen kan doen wat verkeerd is. Maar is dat ook een reden voor u om te doen wat verkeerd is? Natuurlijk niet. Dus u dient niet de wereld of de stem van de wereld of van uw kennis of vrienden te volgen. U dient de stem van niemand te volgen. Alleen de stem van God. Als u een gezegend leven wilt hebben, als u de zegen zelf wilt zijn, u dient de doop met de Heilige Geest te prioriteren. Ah, maar wat doe ik, bisschop, om hem te ontvangen? Wat moet u doen? U weet het, als eerst. U dient zich te berouwen. U dient definitief de zonde achter te laten. Want het baat u niet de Heilige Geest te zoeken en te willen ontvangen, terwijl u in de zonde leeft. U zoekt de Heilige Geest gedurende de avond, maar na de dienst gaat u naar bed met andere mensen. En ik vraag u, hoe wilt u de Heilige Geest zo ontvangen? Denkt u dat God dom is? Denkt u dat God dit niet ziet? Denkt u dat de Heilige Geest zou komen over een lichaam dat in de zonde leeft? Nee, u dient zich te bevrijden van dit zondige leven, dit verkeerde leven. Maar hoe doe ik dit? Kijk, de Universele Kerk is elke dag open. Elke dag van maandag tot en met maandag, van januari tot en met januari. 's Ochtends, middags en 's avonds. Wij hebben ook het werk van de pastor online, die u te woord zullen staan. Dus u ontvangt hem niet omdat u niet wilt. Dat is de ware reden. Want als u het echt wilt, zou u hem al hebben ontvangen. En God maakt geen onderscheid. Hij maakt geen onderscheid. Dus als u wilt, beste vriend, beste vriendin, ga erachteraan. U dient erachteraan te gaan. Ik kan voor u bidden. Ik kan aan God vragen in uw voordeel. Maar als u niet wilt, wat kan ik dan voor u doen? Zou mijn gebed het oplossen? Nee. Het zal het probleem alleen oplossen wanneer wij overeenkomen. Wanneer wij samen overeenkomen. Hier op de aarde, dan zal het ook vastgesteld worden in de hemel. Dus wanneer wij overeenkomen, dan komt de verandering. Dus laten wij dit vaststellen. Laat uw oude leven achter. U weet wat het is. Ik hoef je niet uw fouten op te noemen. Nee, u laat uw oude leven, uw slechte leven achter. En u weet wat dit is, want uw geweten heeft u hierover aangeklaagd. En u zal zien dat God zal beginnen te werken in uw leven. Goed, het blijft hierbij voor vandaag. En vergeet niet dat Nicodemus was een heel religieus persoon. Maar de Heer Jezus zei tegen hem,
Nicodemus, het baat niets. Je kan religieus zijn, een meester zijn. Je kan een geleerd persoon zijn, een hooggeplaatst persoon zijn. Maar als je de Heilige Geest niet hebt, dan heb je niets. Je moet opnieuw geboren worden. En alleen de Heilige Geest is in staat om dit te doen. En daarom kwam de Heilige Geest. Komt Hij. Zodat wij opnieuw geboren kunnen worden. Als eerst dienen wij te sterven voor de wereld. Zodat Hij vervolgens in ons een nieuw schepsel kan vormen. Goed dat God jullie alle zegenen in de naam van de Heer Jezus. Amen. En laat mij u nog iets zeggen. Woensdag, tijdens de avond van de ziel, hebben wij een speciale dienst. Juist voor mensen zoals u. Dus aanstaande woensdag, de avond van de ziel, in het dichtstbijzijnde UKGR Centrum. Speciaal voor u. Dat God u zegene. Amen.